hebben een ambachtelijke Kees. Ik had even een beetje gaan reclame maken. Er komt dus net immers heen aangereden. Een schilder, dat is die door. Meneer Schurkers, hè? Ja. En nou denkt de man ook van wie werd en wie achternaam. Dat staat boven het kenteken. Oh ja. Nou. Ja. Maar dat vind ik zo leuk. Je komt moeten waken, je boodschappen Ja, gedaan. tuurlijk. En je geeft ons een pak Is kuksjes. reclame vorig jaar. Maar je ziet schilder. Ja. Weet je nou wat ik zo leuk vind? Ja. Ik ben nog nooit een schilder, kijk, klanten, Ja. ik ben nog nooit een schilder tegengekomen die in een Picasso rondrijdt. Ja, ik ben ook een aparte schilder, hè. Oh ja? Ja, daar reed je ook in een Picasso, hè. Fantastisch! Ja. Is dat bewust? Nee, dat is gewoon zo gekomen. Moet je die opnemen of niet? Nee, hoeft niet. Ik zie aan de hand dat je, wat heb je, teksten? Ja, net geschilderd, ja. Oké. Maar ik moest even terug zijn, ik ben niet jouw beheerder van het gemeenschapshuis, dus ik moest even terugkomen. Wat grappig. Ja. Ziet je dan de schilderende beheerder of een beherende schilder? Beherende schilder, ja. Dus meer oren schilderen Ja. of meer oren beheerder? Meer oren schilderen. Oké. Want aanstaande donderdag, dan is die wielertraining van Rob Ruig, wintertraining. En dat gaat die in ons gebogen gaat het gebeuren. Is hij inmiddels niet, wat is hij, ploegleider Ja, tegenwoordig? Ja, hè? hij is ploegleider van de wielerploeg, ja. Oké. Jeugdwielerploeg. Oké. Heb je zelf ook iets met wielrennen? Ja, interesse. Niet zelf gefietst, maar wel interesse in wielrennen. Oké. Ja. En ziet je echt van heen? Ja, ik ben van Sibbe, ja. Ja? Ja. En een echte van, wat zeggen ze? Bonjour. En een borjuul. Ja. Ja. Maar dat is alleen in carnavalstijd, Ja, hè? ja, dat klopt, ja. Lijkt me wel heel leuk werk, beheerder van een gemeenschapshuis. Want er is natuurlijk allerlei soorten volk over de vloer. Nou, het is zo, het is wel lonend, laat ik het zo zeggen. Want een gemeenschapshuis in een dorp is belangrijker dan dat sommige mensen denken. Nou, het is het cement in de samenleving, denk ik, hè? Want we hebben hier nog maar één kroeg, zeg maar, in Sibbe. En dat is gewoon, zo'n gemeenschapshuis is gewoon, dat moet gewoon zijn. Ja. En Maar daar ben ik beheerder van. Hoeveel lui wonen er in Sub? Voor 1100 of zo. Oké. Nou, een beetje vergelijkbaar met de deuren waar ik woon. Ja. Dus ik snap wie belangrijk dat zo'n gemeenschapshuis is. Ja. Hoe lang doet je dat al? Ja, zeg maar, nu doe ik dat een jaar. Hier zo. We zijn pas een nieuw bestuur, hebben het overgenomen. Het oude bestuur, zeg maar, hoeft te kennen dat ze te oud worden of te oud worden, dat ze het lang genoeg gedaan hebben. En nu hebben we een nieuw bestuur gevormd en dat hebben we dat blok uit overgenomen, zeg maar. Hebben ze ook lang aan de schildersbox moeten hangen om ook zover te krijgen? Nee, een beheerder te weer? Nee? Nee. Als ze van niet opgegroeid is, dan hebben ze wel in de gaten wie belangrijk zo het is voor een dorp. Maar daar moest er wel tijd voor hebben. Tijd voor maken. Ja. De meeste lui zeggen, we hebben nergens tijd voor, Ja, maar dat dan klopt. hangen ze wel de hele dag voor de televisie of neem maar op. Of kijken naar alleen. Ja, maar dat is een goed doel, hè? Ja, dat is voor een goed doel. Ja. Maar je kent het programma ook? Ja, tuurlijk. Ja? Ik kijk altijd. Eindelijk weer eens, hebben we wat, want ja, we zien aan het toeval overgeleverd. Hè? Dus Ja. we kunnen 10.000 keer door Sub rijden, maar als het niet gebeurt, want we maken nooit afspraken, Nee, maar dan dat is ook het leuke eraan. het spontaan, hè? Ja. En dan stond ik hier even een belletje te doen, dat moet af en toe ook, hè? Als ze op paard is. En ik zie nog er uitstappen en ik denk van mezelf, ja, dat kan alleen maar een schilder zijn, want de trap achterin, dat had mensen al gefilmd. Ja. Maar ik verwacht dan een schilder, die is met een busje onderweg of zo, want wordt de wagen niet vettig dan? Nee, want zeg maar, de spullen komen rechtstreeks op het werk aan. Zeg maar, ik werk dan en dan word ik ook ingehuurd. Zo een ZZP'er. Oké, dus, maar volgens mij zag ik ook wel met de kwastjes lopen, of niet? Ja, die moeten verzorgd worden. Hè. Anders zijn ze morgen niet meer goed. Ja, wat is het geheim van een kwast? Wie kan ze dit het beste verzorgen? In het water of in de lijnolie gewoon goed verzorgen. Zodat ze, want in een goede kwast, zeg maar, dan moet ze koesteren. Dat is mijn handgereedschap. Hè. Ja. Ja. Al dus Picasso. Juist. Hé, maar
je zegt of in het water, dat is als ze op waterbasis Nee, verf ook is. gewoon terpentinebasis. Kunnen ze in het water zetten en anders zetten ze in de lijnolie. Dus, Dit koos ik nog niet. nee. Ik weet wel dat lijnolie heel fijn spul is Ja. en voor heel veel dingen goed is. Heb je alweer het bijgeleerd vandaag? Ja, is het gratis, dit advies? Nee, nee. Ja, Ja? zeker gratis. Goh. Ja. En wat is dan het, want lijnolie en water kunnen ze absoluut niet met elkaar vergelijken, maar wat duidt lijnolie dan, wat water niet duidt? Daar wordt de kwast niet halen in, zeg maar. De terpentine wordt er niet, de kwast blijft er goed in. Dus, maar ja, vandaag de dag, de kwasten kosten niet zo duur. Dus het is niet zoals vroeger dat in de schilder oneindig met een kwast deed. Door de nieuwe verven wordt het veel sneller met omgegaan en in de nieuwe kwast gepakt. Is de kwaliteit van kwast achteruit gegaan? Nee, dat niet. Maar vroeger mocht je weer een kwast zuiver maken. Maar als ze dat nu deed, en dan ben je een uur bezig. Dat is misschien 40 euro. Dan kun je beter een nieuwe kwast pakken en die weggooien. Op de fiets. En de verf, hoe is het met de kwaliteit van de verf? Is dat beter? Beter geworden. Ja, en veel sneller. Hè. Vroeger moesten ze een dag wachten, eerst de koers aflakken. En nu kunnen ze 's morgens groenen en 's middags kunnen ze aflakken. Dus, en temperatuur is beter. Hè. Nu kunnen ze, zeg maar, tot als het vriest nog steeds schilderen. Het de klimaatverandering ook nog eens iets goeds teweeg Gewoon gebracht? zwaar, ja. Dus Want in we kunnen principe, langer doorwerken nu. Hè. nou, iedereen kent wel het begrip de winterschilder. Ja, ja. Van vroeger van de reclames. Maar is is- dat vroeg niet... Nee, dat is binnen niet meer. nee? Nee, dat is allemaal een beetje verlegd. Ja. Maar doet je dan in de winter vooral binnen schilderen? Ja. Of afgeschermd boeten, dat ga je ook. Hè. Leuk vak? Ja. Waarom is iets geschilderd geboren? Nou, zal ik zeggen, vroeger op het dorpje er waren meerdere schilders. En zeg maar door het sporten en noem maar op, ja, worden het schilderen, daar kon ze die goed bij verdienen. En daarvoor ben ik schilder geworden. Kijk. Ja. Ja. Is Als ik een weekje langer naar school geworden gegaan, word ik timmerman geworden. Goh, op het nippertje dus. Schilder ja. geboren. Lu weten dich altijd te vinden, neem ik aan, of Ja, niet? ja, Als je, want een goede schilder is tegenwoordig ook niet meer overal te vinden. Nee, maar dat heeft ook te maken dat die scholen zijn er niet meer voor Ja. een schilder te leren. Dus hoe willen de kinderen of de leerlingen nog schilderen? Dan moeten ze dat van de vader overnemen. Of ja, anders wordt het niet. Ja. En dat is met meerdere beroepen natuurlijk. Ja. Ambachtelijke beroepen worden steeds minder. Heb je zelf kinderen? Ja, Ja? Hoeveel? 2. Jongens, meisjes? Jongen en een meisje. Mijn zoon is toevallig, die is nog steeds jeugdprins, is al 3 jaar jeugdprins in hebben. Oh ja. En er zien veel vergelijkbare verhalen van. Ja. Maar als het goed is, dan giet de Vasselhof een tijdje hoor. Dat is wel te hopen. Ja. En ik neem aan dat die Bosjulen zien het, hè? Ja. Die zitten dan, neem ik aan, bij jou in het gemeenschapshuis. Ja, of in de café aan de kerk, zeg maar. Dat is de toesbasis van de carnavalsvereniging. En wie al dus te zoen? 15. 15. Een dochter komt nu terug als het goed is. Daar toe is een 10 dagen in Singapore geweest voor de school. Hartstikke idee. Dus Wat voor school is dat? ja, die studeerde in Tilburg. Oké. Die woonde in Den Bosch op kamers. Dat is de oudste, neem ik aan, van Ja, de twee. ja. Oh, 10 dagen naar Singapore. En die komt vandaag terug. Ja, als het goed is, zal het koffer staan. Dus ze zal wel. Misschien zet ze in de jetlag, is in slapen, hoe zet ik dat? Ja, maar dadelijk kom je binnen en dan wordt hij wakker en net die zin in Nee, keukjes. Want die keukjes hebben een vrouw. Oh, vertel. Die keukjes, dat is die bakkerie, zeg maar, is van een meisje van Sibbe, die in Amsterdam woont. En de broer verkoopt die koekjes hier in Sibbe. Wacht even, nog een keer. Ja, nog een keer. De broer heeft zeg maar, de dierenwinkel Pinkers. Ja. En die verkoopt die koekjes van de zuster, die woont in Amsterdam. En die verkoopt die koekjes hier, zeg maar. Dus die bakt die in Amsterdam en die worden hier verkocht. Maar nee, niet een of ander. Maar, want ik vroeg van, vertel me dat nog een keer. Want de bakker het Kees. Ja.
Maar dat is een meisje. Nee, dat is de man van die vrouw, zeg maar. Die woont in Amsterdam. Oké. Maar dat meisje, dat is van Sibbe, zeg maar. En wie had die? Astrid. Astrid. Astrid, koekjes van Astrid. Eigenlijk moest ze zijn bakker Astrid, maar ja, ze heet nu Kees. Ja. Ja, kijk. Koekbarista. Kijk, we hebben een schilder die in een Picasso rondrijdt. En we hebben geen simpele koekjesbakker, maar een koekbarista. Ja. Zien ze ook lekker? Het is te hopen voor dit. Nou, jij hebt ze alles geproefd. Ja, zeker. Had ik ze niet gekocht. Ik ken nog niet laten gaan zonder dan ook zelf een kuksje mee te nemen. Oh ja.